Op het Tialf-terrein op het Jereveen is juist een reconstructie maken van de shitpartij in januaris Vlinier. De vertochte en het slachtoffer, zakenman Bert Jonker, winnen onwezig om haar kant van het verhaal te vertellen. De versjes van wat er krekbart is, komen net oerien. Dit is een hele goede zaak, zo'n reconstructie. Hè. Dat gebeurt altijd door een gespecialiseerd videoteam uit Den Bosch. Die hebben we wel vaker maken in bepaalde zaken. En dan wordt het eerst het verhaal spelen aan de hand van de verklaring van de verdachte. En dan aan de hand van de verklaring van het slachtoffer, zeg maar de aangever. We hebben tegen de rechtbank gezegd, als we kijken naar het dossier zoals dat er nu ligt, dan zit daar heel veel tegenstrijdigheid in. Vooral de verdachte en ook het slachtoffer verklaren tegenstrijdig. En dan is de vraag, wat is er nou precies wel of niet gebeurd? Nou, wij hopen dat deze reconstructie ons helpt om daar helderheid in te krijgen. Het is wel vaker zo dat als je het na gaat spelen, precies moet uitvoeren, zeg maar, hoe het volgens jou is gegaan, dat dan aan het licht gaat komen wat kan, wat niet kan en waar precies de pijnpunten zitten. Kijk, er zit bijvoorbeeld tegenstrijdigheid in het moment waarop er wel of niet geschoten zou zijn. Van wie is het wapen precies nu geweest? Is daar een strijd geweest over dat wapen? Reed de auto toen er geschoten was? En waar staan dan bijvoorbeeld de handen van de verdachte? En hoe kan het dan dat zeg maar, daar de verwondingen zijn ontstaan? Allemaal van die vragen die als zeg maar, die reconstructie plaatsvindt, hopelijk helderheid gaan brengen zeg maar, in deze zaak. Het slachtoffer, ik heb bij de shitpartij, verwoenen ons in Hoorn. Ja, het is natuurlijk traumatisch. Hè? Daar kun je heel goed in verplaatsen. Je komt hier in de auto. Je riet hier in je auto en dan op een gegeven moment stiert er in met een vuurwapen. En een mooie gasjan om ver te komen. Dat is zeer heftig en zeer emotionerend. Het verslag van de reconstructie komt in het onderzoeksdossier. De inhoudelijke behandeling van de zaak is in april.